Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, mevrouw Zita Jezus Leïtou, heeft gisteren in een persbericht laten weten dat ze een onderzoek laat uitvoeren naar een incident. Dat vond gisteren plaats tussen de interim-directeur van Ruimtelijke Ontwikkeling en Planning, mevrouw Kathleen Cecilia, en journaliste Marija Stojanovic. Zij werkt bij de Amigo. Volgens de krant was Cecilia boos over een verschenen artikel en kwam ze verhaal halen bij de Amigo. Daarop ontstond een discussie en uiteindelijk zou de interim-directeur de journalisten hebben beledigd. Hierop is een advocaat ingeschakeld, Achim Henriques, en die heeft een klacht ingediend bij minister Zita Jezus Leïtou. Zij heeft laten weten de zaak uit te laten zoeken. Ze wil alle betrokkenen laten ondervragen om erachter te komen wat er precies is gebeurd. De Extra meldt vandaag dat er een dringende behoefte is aan een goed werkende stadsinspecteur. Deze moet ervoor zorgen dat Outrabanda en Punda goed worden doorgelicht. Zeker nu er zoveel toeristen komen. Onlangs kwamen er meer dan 10.000 toeristen op één dag in de binnenstad. En die gaan naar alle steegjes en alle zaken. En daar is het niet altijd even netjes en goed opgeruimd, zo weet de Extra te melden. De stadsinspecteur zou daar een oplossing aan kunnen bieden. Minister van Sociale Zaken, Arbeid en Welzijn Hensley Koeiman veroordeelt het misbruik, zoals dat vorige week te zien was op een veiligheidsvideo, van een 1-jarig kind door een man in een minimarket. De minister zegt dat er hard wordt gewerkt om tot stand te komen tot een plan tegen relationeel en seksueel geweld, maar het is nog niet helemaal afgerond vanwege een wisseling van ambtenaren. De minister geeft tegelijkertijd aan dat ouders de verantwoordelijkheid hebben om altijd te weten waar hun kinderen zijn en die goed in de gaten te houden. De NOS meldt vandaag dat het Nederlandse ministerie van Binnenlandse Zaken oud-vertegenwoordiger van Nederland op Curaçao, Henk Brons, een netto buitenlandvergoeding van tienduizenden euro's heeft toegekend, terwijl hij feitelijk in Nederland woonde. Dat blijkt uit antwoorden van het ministerie op vragen van de NOS. Zoals bekend was Brons tussen 1 januari 2015 en 1 juli 2018 vertegenwoordiger van Nederland op Aruba, Curaçao en Sint Maarten. In zijn laatste 9 maanden als vertegenwoordiger verbleef hij slechts 18 dagen op zijn post. Hiervoor kreeg hij toch tienduizenden euro's extra buitenlandvergoeding. De fractie van de MFK heeft gisteren een voorstel van orde gedaan tijdens een parlementsvergadering. De fractie wil dat zo snel mogelijk een spoeddebat wordt georganiseerd over de situatie rond de Refineria di Curaçao. Zoals bekend, enkele dagen geleden is de top van de directie van de Refineria naar huis gestuurd op verdenking van mogelijke omkoping. Volgens de MFK is het van belang dat het parlement zo snel mogelijk hierover vergadert. Leider Gerrit Schotten deed gisteren een voorstel van orde, maar volgens de parlementsvoorzitter had hij dat op dat moment niet mogen doen. Hij kan niet meer doen dan het voorstel beoordelen en bekijken of er binnenkort ruimte is voor een debat. Aanstaande zondag begint de renovatie van de Caracasbaayweg. Zoals bekend een drukke weg en daarom heeft de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Zita Jezus Leïtou, bepaald dat er 's nachts zal worden gewerkt. Dat kost wel 6000 gulden per nacht extra. Maar de minister zei dat op die manier het verkeer gewoon door kan gaan en ze zal in de gaten houden dat het werk niet meer dan 4 nachten daadwerkelijk in beslag neemt. In Nederland hebben werkgevers en vakbonden nog steeds geen overeenkomst bereikt over een nieuw pensioenstelsel. Na het weekend gaat het overleg verder. De onderhandelingen liepen donderdagavond uit op een marathonsessie. De partijen zaten ruim 8,5 uur aan tafel op het ministerie van Sociale Zaken en Werkgelegenheid. Rond 5:15 ochtends kwam naar buiten dat het overleg na het weekend wordt hervat. De onderhandelingen over de hervormingen van de pensioenen begonnen rond 9 uur 's avonds. Ook premier Mark Rutte schoof voor de 3e keer aan bij het pensioenoverleg. Volgens hem zijn ze echt tot het gaatje gegaan en wordt er na het weekend gewoon weer verder vergaderd. Het dodental van de bosbranden in het noorden van Californië is opgelopen naar 63. Meer dan 600 mensen worden nog vermist. Dat hebben de autoriteiten gisteren bekendgemaakt. De
De Vlammenzee is nog steeds niet onder controle en wordt door de brandweer nog steeds uitvoerig geblust. De Amerikaanse president Donald Trump riep Californië officieel uit tot rampgebied. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.